Deze opname is voor komende zondag Christus Koning. De Heer zij met u en met uw geest. Wij lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. In die tijd riep Pilatus Jezus bij zich en zei tot hem: Zijt gij de koning der Joden? Jezus antwoordde hem: Zegt gij dit uit uzelf, of hebben anderen u over mij gesproken? Pilatus gaf ten antwoord: Ben ik soms een Jood? Uw eigen volk en de hoge priesters hebben u aan mij overgeleverd. Wat heb je gedaan? Jezus antwoordde: Mijn koningschap is niet van deze wereld. Zou mijn koningschap van deze wereld zijn, dan zouden mijn dienaars er wel voor gestreden hebben, dat ik niet aan de Joden werd uitgeleverd. Maar mijn koningschap is evenwel niet van hier. Pilatus hernam: Gij zijt dus toch koning? Jezus antwoordde: Ja, koning ben ik. Hiertoe ben ik geboren en hiertoe ben ik in de wereld gekomen, om getuigenis af te leggen van de waarheid. Al wie uit de waarheid is, luistert naar mijn stem. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Weer zo'n prachtig evangelie, goede vrienden. Fijn dat u er bent, ook kijkt. We zijn in de Mariakapel van Zwalmen. En ja, hier in die laatste zin, daar staat eigenlijk het mooie, wat ook op ons betrekking heeft. Wie in de waarheid is, die luistert naar mijn stem. We kennen allemaal wat horen betekent, maar luisteren, als je moeder je vroeger zei: nu loester oog eens, dan betekende dat je ook iets moest doen met hetgene wat er gezegd werd. En dat is wat Jezus ook bedoelt. Wie uit de waarheid is, die luistert ook naar mijn stem, die maakt van dat woord wat wij horen, ook daadwerkelijk maakt hij daar werk van. Dat horen we ook in die lezingen vandaag. Het zijn maar korte stukjes. Die eerste lezing uit de profeet Daniel, die schrijft zo: In die tijd nam Daniel het woord en hij zei: In mijn nachtelijk visioen zag ik met de wolken des hemels iemand aankomen die op een mens geleek. Hij ging naar de hoogbejaarde en werd voor hem geleid. Toen werd hem heerschappij gegeven, luister en koninklijke macht. Alle volken, stammen en talen brachten hem hun hulde. Zijn heerschappij is een heerschappij die nooit vergaat. Zijn koninkrijk gaat nooit te gronde. En hier hoor je het mooie woord van een visioen. Dat is eigenlijk een soort droom, meer dan een droom die zaken ordent in een mensenleven. En dus dat visioen, dat stelt Daniel dan ook in staat om het niet bij zichzelf te bewaren, maar dat uit te dragen. Heeft andere mensen daarover verteld, van wat hij doorgekregen had van hierboven. Hetzelfde, dat doet de apostel Johannes, die is ook weer zo'n luisteraar, die niet alleen hoort, maar dat ook uitdrukt naar ons toe. Broeders en zusters, de genade zij u van Christus Jezus, de getrouwe getuige, de eerstgeborene van de doden en de vorst van de koningen der aarde. Aan hem heeft die ons lief heeft en die ons van de zonde heeft verlost door zijn bloed, die ons gemaakt heeft tot een koninkrijk van priesters, voor zijn God en Vader, hem zij de heerlijkheid en de macht in de eeuwen der eeuwen. Amen. Zie, hij komt met de wolken en elk oog zal hem aanschouwen, ook zij die hem doorstoken hebben, en alle stammen der aarde zullen over hem weeklagen. Ja, amen. Ik ben de Alfa en de Omega, zegt God de Heer. Hij die is en die was en die komt, de albeheerser. En als je dat zo ook weer hoort, dan hoor je weer van Johannes, wat doet hij? Hij ordent. Dus door het luisteren, daarom doen we ook die opnames maken van deze teksten, die ordenen onze ziel. En dat is wat we in de maatschappij zo missen, ook in de politiek, die geordendheid. Weten waar men naartoe moet met ons allemaal. Met alle verschillende mensen bij elkaar een goede kant uitgaan.
En daarom hebben wij zo'n genade als we die kerk hebben ontdekt in ons leven, want die is met die ziel van ons bezig om ons te ordenen. Dries van den Akker is een Jezuïet, een theoloog, die schrijft als het volgende: ga anders denken. Zo spreekt Jezus vanaf het begin. Wat houdt dat in? Vraagteken. Dat je vertrouwt op de goede boodschap, dat hij de Messias is, zoals die door Jesaja in het vooruitzicht was gesteld, herkenbaar aan het feit dat hij genezing en verlossing kon brengen. Als je daarop vertrouwt, is Gods koningschap dichtbij. Maar hij kan pas koning zijn over mijn leven als ik hem als zodanig aanvaard en ook bejegen. Met andere woorden, als ik zijn wetten eerbiedig en naleef, doe ik dat niet, dan is God weliswaar koning, maar niet over mijn leven en dus ook niet op dat stukje van de wereld waar ik leef. En dan zie je weer hoe ook die Dries van den Akker ook weer uitnodigt dat geloof, dat moet je daden geven. John Henry Newman die schrijft ook een hele mooie korte tekst. Streef ernaar de dingen te zien zoals God ze ziet. Streef ernaar uw oordeel over personen, gebeurtenissen, status en bezittingen, veranderingen en ambities te vormen zoals God ze vormt. Streef ernaar dit leven te bekijken zoals God het bekijkt. Streef ernaar het komende leven en de onzichtbare wereld te bekijken zoals God dat doet. Streef ernaar de koning te zien in zijn schoonheid. Al die dingen die wij zien zijn slechts schaduwen en illusies, tenzij wij doordringen tot hun waarachtige zin. En dat, goede vrienden, dat is ook zo mooi. Wij zitten in een wereld en er gebeurt van alles en wij begrijpen dat eigenlijk niet. En dan moeten we eigenlijk, zoals dat in zo'n film van Don Camillo ook zo mooi naar voren komt, hij is een beetje radeloos en dan zegt hij tegen onze lieve Heer: ik begrijp van die hele mensen helemaal niets. En dan antwoordt Jezus hem: ik wel. En daarom bid ik voor u, om bescherming, kracht, geduld, wijsheid en om een goede gezondheid. Ik wens u een hele fijne Christus Koning Zondag toe en als God beleeft, tot de volgende keer.